droegen vanuit de wortels terug duizenden vrijwilligers. En al die vrijwilligers verdienen een grote schouderklop. Nou al. Tegen alle Friesen zeg ik nou hetzelfde. Wees grutsk, door de vensters hiepen en let je patiënt ohne rood. Positieve woorden bij de opening van dit culturele hier. Maar dat wie in de oren je net daar wel oors. Je merkt het ook om je zinnen. Als we erover beginnen met mensen, dat ze het gewoon vaak niet snappen. Dat je in tijden waarin er een hele soort op van alles en nog wat bezuinigen wordt, dat juist dit project dan ineens wel trok in had. Dus slag het ljouwt erin om de titel binnen te hellen. Maar nog hield hij hoe heerst het wantrouwen. Zoals bij het Fonteinenproject. We vragen u zo van, wie zal het onderhouden? En dan binnen er op de valreep ook nog financiële probleem. Waar toch gemeente en provincie bijspringen moeten. Wat wij dit net doen hier nou, dit vaststelt dan wie een bepaalde grutte in het eeg springende projecten. Zoals bijvoorbeeld Lost in the Greenhouse. Maar ik bijvoorbeeld onder de tour Royal Deluxe, de reuzen, wie er net teruggongen. Maar dat het culturele hier dan lang om let los is, verdwijnt de skepsis als snier van de zinnen. De hier net de oren voorstelling rekt uitverkocht zoals Lost in the Greenhouse. Onder de tourvaststellings en theaterspektakel De Stormruiter. De expositie O Escher in het Fries Museum breekt alle records. Het hoogtepunt van het hier is wel de komst van de reuzen. Meer dan 400.000 mensen sjoggen de doeker, de hoen en het famke terug jouwt omrin. Maar net alles verrint lieke goed. Zij is de fontein in Dokkum nog net klaar. Er rint sense of place vertraging op en is de relatie met de orenculturele haardstad Valletta flink bekwollen. Dat komt door de moord op een Maltese journaliste. I wish you go home and go to the foundation and tell the foundation make a statement. Culturele haardstad begon net al te positief. Maar intussen waait er een orenwien en is het hier uiteindelijk een succes worden. Ja, ik vond het echt geweldig. Ja, echt. Ik ben heel trots op jou. Ja. Ja, bij mij aan tafel twee cultuurjournalisten, Kirsten van Zanten en Karen Bies. Jongens, die skepsis die er eerst wie, waar kwam het eigenlijk bij? Ja, dat denk ik verschillende oorzaken heeft dat denk ik gehad. Het werd van bovenaf over Friesland uitgestort. Ik denk dat mensen misschien wel heeft overrompeld. Van er is een kleine groep die bedenkt ineens dat wij van onderaf allemaal leuke dingen moeten gaan doen. En dat moet echt leuk wezen. Precies, want dat was natuurlijk een beetje, dat heb ik zelf altijd ervaren als een beetje iets wat wrong. Je hebt Meanskip in een hele positieve zin. En het moest dus goed zijn, positief. De wereld moest een betere plek worden. Maar Meanskip heeft ook andere kanten. Is ook wat duisterder. En het is niet overal gezellig en feest als het over Meanskip gaat. En het leek op een gegeven moment alsof alles feest en leuk en mooi en kunst heeft ook andere kanten. Ja, en wanneer slaat die skepsis dan eigenlijk om in optimisme? Nou ja, in het begin hadden de mensen dus net echt het idee dat ze meidwaan koen. En het worden ik heel lang voordat het programma bekend was. Maar doet het hier eindelijk begon. En de eerste voorstelling er weer, en dat weer direct in het eerste weekend, Marijke Meu, de onder de tour voorstelling in de Grutte Tjerke, die weer geweldig. En die kregen van elke een grutte recensies, goede recensies. En toen dachten mensen waarschijnlijk in een van, ja, het is hier toch eigenlijk wel mooi wat hier in de hoorn is. Ik maak maar zwaartje dat ik een kaartje krijg. Nou, volgens mij liep de onder de tour kaartverkoop helemaal niet goed in het begin. En dat baarden mensen ook wel zorgen, ook binnen de organisatie. En toen Marijke Meu in de Grote Kerk kwam, 5 sterren, 4 sterren in de Volkskrant. Toen ontstond er een mond-op-mond reclame. En dat is de beste die je kan hebben. En mensen gingen als gekke kaartjes kopen. Dus je kon voor Lost in the Greenhouse, daar moest je echt snel bijwezen. En ik weet van Wereldburgers van de Voorstreek, waar we zelf aan hebben meegewerkt. Heel lang lukte het niet. Was het rustig. En ineens gaat het dan lopen. Dus volgens mij was die bus die op een gegeven moment onder de mensen gaat lopen, die heeft heel veel gedaan. Er waar meer op praat, ja. Wat is dan nou persoonlijk eigenlijk een hechtepunt van het oude hier? Nou, Foppe de Haan, wat we krijgen zeggen. Oh ja? Ja, bij sportjongens ben het wel wend, dat hij soms wat dat die boeren mat en emotioneel wordt. Ja, maar ik hier zelf een hele leuke voorstelling, net eerst heel grut, Finestra Aperta, in de buurt van Drachten, die vond ik heel mooi.
acrobatiek, waar het net eerst volle in praat. En als je toneel went binnen en alles wat we hier bepraten, dan vond ik dat wel een verademing. Ja, maar net de reuzen dus? Vond ik wel aardig. Maar... Of is dat van een cultuurjournalist gewoon plat vermaak? Nee, het is mooi om erbij te wezen, maar om nou te zeggen werd ik het meest van onder de indruk wie. Nou, dat voel eigenlijk, ik vond het toch wel wat massaal. Ja, nou ik wil net zeuren, hè, maar ik vond die kaartjes soms best wel duur. Ja, dat klopt. Toch? Wie het eigenlijk wel voor elke nier, want ja, het moet dan droegen worden door de miniskip. Maar als je bijvoorbeeld van Stormruiter, nou ja, nou word ik net echt op een centje, maar ja, €74 voor een kaartje vind ik, als je er maar de hele gezin heen gaat, vind ik best wel een soort yield. Net elke nier kan dat betalen. Beslist net. Nee, en van tevoren waren toch zo, het wordt absoluut net een elitefeestje. Zwier. Nou ja, elitefeestjes, dat klinkt weer zo populistisch bijna. Dat zijn een paar houtmetoten die dat allemaal voor elkaar boksen. Zeker, er waren heel veel dure kaartjes. Strangers on Stage, prachtige dingen gezien in de harmonie. Daar kan je met een gezin, modaal gezin, bijna niet naartoe. Maar er waren ook wel heel veel leuke dingen voor niks. Ik denk aan de opening, de verhalenavond, de reuzen. Maar ook het knotsgekke 8e dag. Wat dan niet meteen hoge kunst is. Internationaal avant-gardistisch theater. Maar wel hartstikke leuk. Gisteren wel vergees bijwezen. Ja. En liep het dan vooral in Ljouwert? Of heel Friesland? Het heel Friesland er van mij profiteren? Nou, ik denk wel dat toch vooral de onder de toer vaststellings. Er wie wel een hele hoop te dwan in heel Friesland. Op het beeld wie ik van alles te dwan, protetchen. Dus ik denk wel, en de fonteinen natuurlijk, overal. Dus het had ik wel een protte toerisme en bekijkslutsen in de rest van Friesland. Maar ik denk dat echt de feeststemming vooral hier in Ljouwert weer. Wennis hier in Ljouwert, misschien ja, de culturele hoofdstad was overal. Het was niet alle dagen zichtbaar. Nou is het ook wel heel erg moeilijk om een festival altijd zichtbaar te hebben een jaar lang. Maar mijn kinderen zitten op een school in de binnenstad. En die zijn echt bijna bedroefd dat de culturele hoofdstad nu afgelopen is. Want die zijn er afgelopen jaar bijna mee groot geworden. Dus ja, hoe oud ben die man? 7 en 9. Ja, en die bent toch al helemaal met het virus, het culturele virus, en dat hebben ze al. Ja, ik denk wel, nou hebben ze ook wel een moeder waarmee ze de hele tijd opgeschreven zitten. Ze moeten overal mee naartoe. Maar die kinderen hebben best een hoop gedaan. Die hebben die 8e dag, de reuzen, dat vergeten ze nooit meer van hun leven. En scholen hebben redelijk goed aansluiting gevonden bij bijvoorbeeld Strangers on Stage. Want dat moet ik wel zeggen. Op die manier zijn kinderen wel met hogere kunst in aanraking gekomen via programma's waarmee ze naar Escher gingen. En dat koer vergees? Dat koer gratis? Ja, via Kunstkade gaat dat dan. En ja, daarvan kan je alleen maar zeggen, alsjeblieft, ga daarmee door. Ja, we praten nog eventjes verder. Eerst zorgen we eventjes bij het Ordehuis de Kerkhof, bij Wendy Kennedy. Want Wendy, hoe zorgen ze eigenlijk bij de organisatie waarom op al die Meanskips-projecten? Dat zie ik zo meteen vragen. Wat mijn eigen indruk is dat het eigenlijk toch wel redelijk goed in is, denk ik. Misschien had het ook wel te krijgen, maar dat het toch vooral wat lietsere projecten binnen. Die misschien wat makkelijker te behaffen. Of al die grutten, dat soms toch wel wat maar wie. Van de week zocht ik een van de projecten op. In het skaat van de Tour in Rieptjerk. En ik zeg mij even skaten belutsen waarom. In het skaat van de Tour gaat over de zus van Saskia van Uilenburg. Saskia wie trouwt met Rembrandt. Het gerucht gaat dat de zus, Antje, begroeven leidt in de tjerken van Rietjerk met een schilderij van Rembrandt. Hier. Onder de houten vlier. Van dit project was er heel wat gebeuren. Ik ga zorgen dat de boeren, dat we daar door het land mochten. Ik heb meezongen in de figuratie en de omballingen. En regelen. Ik ga zorgen dat er liedkoetsen spul kwam, dat er hinders waren van de bruiloft met karren, boerenkarren. Dat was trouwens een echte liedkoetsenspul, met dubbelspoorvrieskes ervoor. Er waren paar trekkers er nodig, ik denk wat ben nog 2 trekkers. Dus we hadden 8 trekkers. En dat was echt best zo mooi. Die boeren die stien net weer kleer. Ja, wie door mij staat er in je naast een boer. Vrij worst ik mij doen. Zij horen, ja maar ik wil echt mij doen. Ja, en wat is voor jou een hichtepunt geweest dit hier? Dat weer het bruiloftsfeest. De sfeer. En het weer daar op Uilenburg het feest. Er weer muziek, er waren dansen. En men eert van uw mooie servies. En er waren sketches dingen. En weer prachtig waar. Dit is een dorp, Liedsdorp, waar je alles mee kwam. Er waren hier zo'n 800 mensen.
En dat is wel, werd ze dan over haar, iedereen die had wel meesterschapsgevoel. Nou, mijn kinderen kwam er. Dat is een heel wichtig ding. En ja, de lijntjes is wel iets. Als dan ergens omkomst, mensen stien al die kleren. Onvoorstelbaar. Ja, ik zie mij Imi Jonkman, dat is van de organisatie van Culturele Haatstad. Ja, daar had een soort met de manuscriptprojecten te krijgen hoor. Ja, wil ik wel benieuwd naar binnen, want we hebben de indruk dat het eigenlijk wel goed gaat. Wie het altijd lekker makkelijk? Nee, absoluut niet. Voor heel soort organisaties wie dit heel ingewikkeld. Voor een heel soort organisaties weet ik heel makkelijk, ja. Maar met name de organisaties die het voor het eerst verdienen, of die zijn we willen wat grutter of we willen wat breder, wie het best heel erg ingewikkeld. Dat wie ik net makkelijk broeien, maar als je nog nooit iets organiseert, is dat best wel een uitdaging. Dus ik denk dat een heel soort organisaties hier een heel soort werk kunnen gaan hebben. Als het achteraf weer omsjust, dan lijkt het alsof het al heel makkelijk weer. En dat betekent dus gewoon dat eigenlijk alles. En misschien maar 1 of 2 uitzonderings, eigenlijk alles gewoon hartstikke goed ging. En ik al voldien het aan de resultaten die men van tevoren verwachtte. Dus achteraf, jongen, ging het hartstikke goed. En in de reis erheen ging het al hartstikke goed. Ja, maar makkelijk wie het net, nee. Ja, en hoe is het persoonlijk op waarom? En hier de dingen, ik oorskind misschien? Ten eerste ben ik ongelooflijk grutsk op wat dit hier gebracht heeft. Wat we hier met z'n allen deel zetten hebben. Ik denk dat wij in 2011 of zo weten hier dat dit het resultaat was van uw culturele haatstad. En dan hier we daarvoor naar vertekenen. Het is prachtig, echt. Ik ben ontroerd geweest over alles wat ik gezien heb. Op sommige momenten heb ik wel eens gedacht van het mij misschien wel krijg even wat meer het randje op ziekje, zeg maar. Het mij wel iets brutaler. Er hebben wat dingen west. Er hebben wel wat dingen west die vraagtekens oproepen, maar werd gesprekken over ontstonden binnen. En dat het echt in het programma zitten. Maar soms. Heb je wat te braaf alweer? Nou, zo nou en dan wie het wel wat braaf. Aan de andere kant, ik ben natuurlijk gewoon een bezieker voor heel veel dingen. Ik ben daar gewoon. Voor sommige dorpen of voor sommige stritten of sommige weekenden het echt wel ingewikkeld was om dat voor me te krijgen wat ze voor me kon krijgen. Als bezieker zul je dat natuurlijk net altijd. Maar ik denk wel dat de uitdaging voor de komende jaren is om te zien dat we wat beetje meer dat randje ik op ziekje kennen. Of krijg even wat grutter dwaren te denken of was nou die en hes. Dus als nou iets moois die en hes maar in het dorp, maar is misschien takom hier of die erop even een hier uitrusten, dat is prima. Het erop even zien als misschien maar in buurdorp ik wat dwaankerst. Maar hoe kun je mensen meer prikkelen, meer stimuleren om wat meer de grenzen op te zieken? Nee, dat is super ingewikkeld, want voor heel veel mensen binnen de grenzen nou opzocht. Ik denk dat de mast het aantrekkelijk maakt. Je hebt bijvoorbeeld een onder de tour project. Een van de voorwaarden van de betingsten aan het begin wie ik zie je een internationale partner. Dat is bij lang alle projecten net slagen. Dat snap ik heel goed, omdat ze zo druk wie een. Er zijn al je meesten die doen dit naast hun normale werk. Hè? Dus in die vrije tijd mast dat al je maar organiseren. Dus dan blowen sommige dingen gewoon lezen. Waaronder de internationale verbindingen, internationale netwerken. Maar ik denk voor een volgende keer dan heeft misschien de organisatie van zijn evenement wat beter in de vingers. Misschien wat een beter netwerk opbouwt, dan was misschien zien als ik die internationale gearworking eruit krijg. Want daar kies ik zo vol van leren. Ik bedoel, de dingen die het hier spelen, binnen eigenlijk net oors aan de dingen die ze in Denemarken spelen of in de rest van Scandinavië of meer in Polen of in Bulgarije of zo. Dus laten we vooral die internationale samenwerking op ziekje. Om te zien wat daaruit heel kerst. Ja. We hebben de hasset dat het toch terug is, hoe de takkomst is maar. Dus dat is mooi. Alleen nog dit weekend is er wel een soort van afsluitingsfeest. Het is misschien een feestje, maar je hem net meer uitpakken. Daar hebben we heel lang over nagedacht. Wij nemen dit op zijn Fries de weropening, de reopening, omdat wij eigenlijk net stapje willen. Omdat we zeggen van we hebben zoveel grote stappen zetten, maar willen we Friesland tot een mooie plak maken, dan hebben we nou de eerste hele belangrijke stap zetten, maar we willen terug. We willen eigenlijk die titel helemaal net waarom of net oorhandig joh Matera en Plofdiv. Dat mat, dus dat doen we gewoon. En wij zijn, we willen dus net heel groot afsluiten. Dat doen we wel, maar over een periode van 3 weken. We hebben net een groot slotfeest, maar we hebben een slotfeest van 3 weken. Op meest nou de stad ingaan of de provincie ingaan. Het is zo ongelooflijk druk, maar van alles wat er gebeurt. Wij hebben een slotfeest van 3 weken. 19 kom je nog even bij me komen als je al, dan eten we even wat en dan drinken we even wat. Dan hebben we het er nog even over en dan rusten we even een maand uit en dan gaan we weer terug. Ja, oké, dus geen groot slotfeest, wel stampeltiet heb ik begrepen en glühwein. Dit is snij dus.
Oké, dankjewel Wendy. En let de stamppot dan maar lekker wezen, toch? Zo ik zei. Nog één laatste vraag. Wat had nou eigenlijk dit hele culturele hier, wat had het Friesland opsmieten? Ik denk wel een hele protte. Want, begin bij het belangrijkste. Het belangrijkste is dat er een soort van beweging op touw zet is. Van mensen die het met elkaar in contact bracht binnen. En haar zelfs oren mensen opzocht haar. En de allermooiste projecten bij de EIN kregen haar. Er is volle meer contact tussen mensen en kunstners. Oerheden binnen hopelijk wat flexibeler worden in het tasten van kunst. In de openbare ruimte. Die ben wat makkelijker worden in het organiseren van evenementen. We zijn wat meer wendrekken om kunst. Dus ik hoop dat dat echt een vervolg krijgt. Oké. Ben ik heel benieuwd naar. Tiegetank, Omroep Friesland die is er snij zelfs bij de afsluiting. In gewerking met de Leeuwarden Krant sturen we dan een talkshow uit. En Karen en Kirsten, Jim zullen dat presenteren. Hè? Hoe laat is dat? Begin van 6. Jelve 6.